De familie Stadman uit Jesterwoude is een van de dupjeren. Doet ze op een middag even voortwien, sloegen de inbrekkers een ruut in. Wij kwamen de kamer binnen en mijn man die deed het licht aan en die vroeg aan mij: hey, heb jij de kastdeur open gedaan? Nee, heb ik niet open gedaan. Nou, verder in de kamer gekeken en was er allemaal glas in de kamer. Ik ben buurtgenoten van de Stadmans is inbrutsen. Er binnen vooral tablets en jildmijnaam. Na buurtonderzoek en tips van Sjoegen binnen de jongens verliezen weken onhouden. Wat de jongens aangeven is het eigenlijk puur vanwege de kick. Een stukje spanning, maar ook vanwege het geld en de opbrengst. En de opbrengst is dan uiteindelijk over het algemeen wel minimaal geweest. In die zin dat er niet echt veel geld gevonden is, maar wel in vorm van iPads, telefoons en dat soort zaken. Bij de Stadmans is niet mijn naam, om het een alarm al gauw agieën. Maar de schrik zit er al in. Als ik nu mensen zie die kijken of mensen die ik niet verwacht of niet ken hier, dan let ik wel beter op. En autonummers schrijf ik ook op als ze verdacht zijn. De 13-jarige jongens binnen onder behandeling van jeugdzorg. De inbreker van 15 zit nog vast. Die maakt je het vak komen. Nou, het zijn jongens eigenlijk uit normale gezinnen vandaan. Overigens wel allen bekend bij jeugdzorg. Maar op zich niet dat je zegt van jongens, zijn dit hele vreemde jongens. Absoluut niet. De politie sluit meer aanhoudings net uit.